Nog een keer. Wow! Wow! Die is echt dope. Een Druddigon. Wat? Deze is heel vet, gek. Yeah. Yo mensen, Jaras hier en wachten wij natuurlijk weer een nieuwe Pokémon kaartopening hier samen met... Met mij, Linda. Lieve Linda, we gaan vandaag natuurlijk weer verder met de enige echte Pokémon Steam Siege Box die wij hebben. Want vorige keer hebben we 12 pokékjes te random uitgepakt, althans dat heeft Linda gedaan. Dat gaat ze nu nog een keer doen. Maar moet je niet even zeggen wat er vorige keer erin zat? Vorige keer hadden we 3 break cards erin zitten. Dus er worden weer 12 random pakketjes uitgehaald. Die gaan we openen. En we hopen natuurlijk op die break cards, die EX cards, die holo, die reverse holos. Alles wat we ook maar kunnen krijgen. Mega kaarten. Dus vind ik het dan leuk? Rammel natuurlijk tussen kaarten blijkt nog. En als we de 5000 likes kunnen halen, zou ik dat super vet vinden. Dus rammel kaarten op als je het leuk vindt. En dan hebben wij 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pakketjes die we weer gaan openen. En jij mag kiezen welke en dan krijg ik ze vanzelf. Ja, dan beginnen. Nou ja, ga je gang. Oh. Ik dacht, jij bent zo doet. Oh. Zo doet je. Je laat gewoon wel alle kaarten vallen, hè? Nee hoor. Oké. Ja, dan is het goed. Alright. Alsjeblieft. Dank u wel. Daar gaan we. Alright, we beginnen met 1. Lampent. Een Ambipom. Een Flaffy. Een Drifloon, een Ipom, een Mankey, Shellos, Krogunk, reverse holo Fletchinder en een Pyroar. Deze ziet er zo, ik had hem vorige keer ook, maar kijk dat plaatje, hè? Gewoon even. Dat is echt wel een vette Pokémon. Het plaatje ziet er echt gewoon heel vet uit. Ah, dit is een goed begin, Paquetto. Nummer 2. Oké, we beginnen met een Braviary, een Nuzleaf, een Steelix Spirit Link Trainer Card, een Fungus, een Nidoran, een Oshawott, een Pawniard, een Tangela, een Reverse Holo Dino. Yeah, yeah, la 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 la. Een Carnivore AX card. Nice. Holo. AX. Basic. Kaart. Vet. Oh, je bent al klaar, joh. Tuurlijk, ik zorg dat ik klaar ben, hè. Pakketje nummer 3. Ik ongeveer naar 2 Pokémon kaarten. Een Carnivore Spirit Link. Een Nuzleaf. Een Claw Fossil Trainer card. Een Rufflet. Een Ponyta in de stal. Hij staat lekker rustig in de stal. Ik hoop niet dat hij die hooi in de hand zet. Dat zal niet heel mooi zijn. Een Meowth. Een Litwick. Een Hoppip. Een Litleo. Yes! We hebben de schattige Pokémon in Reverse Holo. Maar die is wel echt lief. Woo! Ja, die is heel lief. En een Cobalion. Met een baas achtergrondje. Hoppatee. Dankjewel. Moet je wel goed aangeven. Ik liet hem bijna vallen. Ja, maar hè? Kijk, er zit een vette kaart. Pas op, hè. Ik zie niks. Ik wel. Een Shieldon. Een Swiloos, die ik heel vet vind. Een Nidorino. Een Chimchar. Een Nidoran. Dat krijgen ze allebei in één keer. Een Clownshare. Een Fletchling. Een Hoppip. Een Reverse Holo Nuzleaf. En... die is heel vet. Ja. Een Chandelure Holo Card. Ja, die is heel vet. Yeah! Gaat lekker. Ja. Maar kijk je nummer? Nummer? 4. Denk ik. Een Nidorino. Een Pokémon Ranger Trainer Card. Oh, 5. Een Rapidash. Een Litwick. Een Hoppip. Een Dino. Een Litleo. Een Noise. Wow. Die is echt doof. Een Druddigon. Wat? Deze is heel vet, gek. Die is wel echt vet. Kijk dat plaatje, joh. En... Oh yes, deze ook nog. Een holo Swiftree. Of Swiftree. Swiftree. Swiftry. Nice. Dat was een goed pakketje dit. Het was een goede pakketje, ja. Alsjeblieft. Volgende. Een Fletchinder. Een Diwot. Een Azumarill. Een Oshawott, die krijgen we zo vaak. Een Rufflet.
Tangela, die letterlijk gewoon vast zit in de boom. Oh. Beetje zielig. Een Grokunk, of hij hangt eraan, dat kan ook. Die het expres gedaan. Een Mary, woe! Oh, een Drifblim, Reverse Holo. En. Oeh, die ziet er vet uit. Training, Professor Sandmore. Zo. So, die ziet er wel heel vet uit, joh. Oh, en die is trouwens die Pokémon die daar achterop zit, die is zo lief. En die is schattig. Ja. Cool. Alsjeblieft. Cool, volgende. Het gaat hard. We gaan een rap tempo. Een Rapidash, een Special Charge trainer card. Hey, we hadden hem net in een mooiere kaart, maar nu hebben we hem nog een keer. Ja, een dat is Azumarill. En een Larvesta. Een Fleshling. Een Oshawott. Een Sneasel. Een Seedot. Oi, een Ninja Boy. Shiny trainer card. En een Drudigon. We hadden hem net in een mooiere, hè? Ja, die van net was... Die van net was toch net iets mooier. Je hebt er zin in, of niet? Ja, ik zorg gewoon dat ik netjes alles op orde heb. We hebben er nog, dit is de hierna hebben we nog vier. Ja, hier hebben we nog vier. En ik heb nog geen break cards. Nee, de vorige keer wel. Als ik die nu niet krijg, hè? Dan word ik gewoon wel boos. Ja, maar jij zei dat ik geen break card van jou mocht. Ik zei je mag er één hebben. Ja, maar ik wilde Talent Flame, maar die wilde je niet afgeven. Nee. Ja, dan houdt het op. Je mag die andere. Nee, maar die wil ik niet, want ik vertel hem Flame het vet. Oh. Oké. We hebben in het volgende pakketje een Tangrowth, een Howlucha, een Lampent, een Meowth, die letterlijk gewoon schrikt. Meowth. Een Hoppip, die laat Meowth schrikken. Een Noisepass, en die zegt, jawel, ga niet doorheen. Ja, dat gaat ook. Ik ga niet ruiken. Een Nidoran die over de schouder heen kijkt van, oh, mag ik er niet doorheen? Een Litleo die denkt van, oh, ik snap er niks van. Een Tangela die nog steeds vast zit in de boom, maar wel reverse holo deze keer. En oh! Wat? Een Galvantula. Die is heel vet. We krijgen vette kaarten. Ja, alsjeblieft. Krijgen vette kaarten. Een Pokémon Ranger trainer card. Een Anorith. Een Ninja Boy. Een Mary. Een Bergmite. Een Fungus. Een Yoltik. Een Litwick. Een reverse holo Lufflet. En. Wow! Een Avaluk. Ja. Zo, dit zijn echt vette evaluaties hoor. Ja, ze worden steeds beter. Nou, beter dan ik zeg, ze worden steeds. Zien er steeds gevaarlijker uit. Gewoon zo die camera al. Een Klefki. Een trainer card. Een Flaffy. Een Oshawott. Een Grogunk. Tangela. Dino. Chimchar. Oeh, een reverse holo Lampent. En. Wauw! Hey, kijk, daar is die. En Ferris, ja. Is die holo? Ja, volgens mij wel. Hij is lief. Hij is holo, hè? Dat is echt een leuke Pokémon, en Ferris. Ja, cool. Maar is die nou holo? Ja, toch? Toch? Hij is gewoon basic, normaal. Nee. Klein beetje shine is niet gelijk. Nee, niet. Hij is wel. Wel, kijk dan! Oh, oké. Okay. Zie je omdat hij zo donker is? Ja, als je het zo zegt, dan zie ik het ja, ook. Hij is holo, jongens. Dus dat is altijd goed. De ene laatste. Ik wil nog steeds die break card. Een Braviary. Lampent. Een Klang. Fleshling. Marip. Drifloon. Ipom. Larvesta. Oeh, een Yamai in reverse holo. Die hadden we nog niet, want we hadden de tweede wel al. Ja, en we hadden de mega vorm al. Je hebt hem in een break card. Ja, dus we hadden de andere, maar deze toch nog niet. Die heb je in een break card? Ja, maar nog niet in deze. Nee, nog niet in deze. Nee, precies, dus hebben die ook. Ja. En, oei, Vol Corona. We krijgen wel vette kaarten. Laatste pakje. Laatste pakketje. Dus laatste. Dit is alles waar het om draait. Zit alles waar het om draait? Een Carnivore Spirit Link. Een Klefki. Een Arbor Fossil Shield on Trainer Card. Een Meryl. Een Shellos. Een Mantine. Een Klink. Klink, ja. Ze vinden nog steeds een gare Pokémon. Een Mankey. Fletchling. Reverse Holo Fletchling. En de allerlaatste. Brennum! Nou, oké, dat is een beetje teleurstelling. Een Sabrok. Maar hij blijft wel heel vet. Ja, hij blijft vet. Hij blijft wel heel vet. Nou, we hebben weer gave Pokémon kaarten gekregen. Hier liggen ze eigenlijk allemaal waar ik een beetje blij mee was.
Dus, een beetje, er zitten... Ja, maar met EX-kaarten en alles ben je natuurlijk veel blij. Maar deze vind ik heel vet, deze vind ik gewoon heel vet. Ja, maar sowieso die dubbelsidige Pokémon. Ja, en deze ziet er heel gaaf uit natuurlijk. Ja, kaart. We hebben heel veel kaarten. En deze, dat is een dubbele met holo. Maar die EX-kaarten voor kaarten was ook nog wel ja, en deze, vet. Deze ziet er ook heel vet uit. Ja, ja. We hebben coole. En ja, en deze hoort er natuurlijk die vind je schattig. Ja, EX-kaartje en deze nog. Dat is een goeie. Ja, goede Pokémon te zijn. Was een goede opening, dus mocht je daar hebben genoten mensen, ram natuurlijk zoals je kaart blijkt op, vergeet niet te abonneren op mijn kanaal, Jurassic Gaming, en Linda en kanaal, Diamantje wel. En dan als jullie meer willen zien, laat ons sowieso weten, want we hebben nog genoeg Pokémon kaarten liggen. Ja, gooi even in de reactie welke Pokémon Jan de volgende keer moet krijgen. Oeh, dat is wel een goeie. Ja. Uit de Steam Siegebox, hè? Uit de Steam Siegebox, of welke kaart als Jan ooit krijgt dat hij iets moet doen. Of dat welke kaart ik ooit krijg dat ik die aan Linda moet geven. Oh. Charizard I, Charizard hey, hey. En EX-kaart van de Mold hey. Trader. Jongens, mocht jullie hebben genoten, ram natuurlijk zo'n kaart op like nog. Als jullie meer willen zien, laat ons weten. Nog... En dan zeg ik, alle tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Bye bye. Bye bye.